Maar we eerst maar in een pakje heer gaat, denk ik. Zet er weer onder, jongens. Ah, goeie. Hey, goeiedag, lieve schatten. Hallo. Nou jongens, en wie had 12 van de 3 knieën weer? Wie mag nog... Oh, red ik er al spinnenweb. Lekker. Nou, ik zet er weer onder. Dus dit is net een ideale trui. Ik sla even wat oors aanloeken, want dit krijgt trouwens net weer... Oh, het zit me zelfs in het hier. Boerentrien ben kijk, hè? Wat haast hem, Joen? Een bonkje. Oh, is toch lekker bonkje. En dan wil er wel mij naar boet naar, denk ik. Neem maar mijn. Best bonkje. Vest? Nee, mij dat niet? Nee. Dan wil er mijn bordje. Ja, maar aan hem. Dat is lekker op, Pieter. Ik moet maar eens even... Nee, dat wil net Scott. Jou maar hoor. Zo. Jou maar hoor. Neem maar naar mijn boetjes. Gaan we hier. Batman. Een Batman prinses. Cool? Is dit die mooi? Ja.